In ons onderzoek gaan wij beginnen met het bestuderen van 160 ME/CVS-patiënten. Dat omvat matig zieke patiënten, ernstig zieke patiënten, maar ook kinderen met ME/CVS. Omdat we nog steeds aan het includeren zijn, weten we nog niet precies hoeveel ernstig zieke ME/CVS-patiënten we gaan onderzoeken. Maar we streven naar ongeveer 20 tot 25% van dat aantal. Daar moet ik ook bij zeggen, dit is specifiek gericht op het onderzoek. Bijvoorbeeld biomarkers en al die veranderingen die plaatsvinden in die patiënt. Maar we gaan ook namelijk een cohort van kinderen met ME/CVS opbouwen. En in dit cohort gaan we alleen patiënten includeren die naar het ziekenhuis kunnen komen. Dus daar missen we wel de zeer ernstig zieke kinderen met ME/CVS die bijvoorbeeld bedlegerig zijn en niet van huis af weg kunnen. Dus deze zitten hier nog niet in, maar we zijn wel aan het denken hoe we dat in toekomstig onderzoek wel kunnen gaan doen. Ja en nee. Ten eerste wil ik beginnen, het is denk ik ontzettend belangrijk dat ook bedlege patiënten mee worden genomen in het onderzoek. Juist ook om te kunnen gaan zien wat is er anders in bedlege patiënten versus iemand die wat mildere symptomen heeft. Dus binnen het NMSCB worden er bedlegere patiënten geïncludeerd. Maar het feit dat ze bedlegerig zijn betekent ook dat we niet zoveel testen met deze patiënten kunnen doen. Dus dat zal minder zijn. Maar voor ons onderzoek gaan we ons vooral richten op de cellen die in het bloed zitten en de factoren die in het bloed zitten. Dat kunnen we natuurlijk wel doen. En die dus vergelijken met gezonde controles, maar ook met patiënten die wat mildere symptomen hebben. Dus dat gaan we in ons onderzoek doen en ik denk dat dat ontzettend belangrijk is. Uiteindelijk willen we dit ook bij kinderen gaan doen. Maar daar zijn we nu nog niet toe in staat, omdat onze cohort nog niet de bedlegere patiënten bevat. En onze ambities zijn wel om dat in de toekomst te kunnen gaan doen. Goeie vraag. Ik weet het antwoord niet, of het in alle cellen voorkomt. Wij focussen ons specifiek op monocyten, omdat we weten dat veranderingen in de celstofwisseling van monocyten hun functie kunnen beïnvloeden en daarmee ook dus de communicatie met het zenuwstelsel. Dus dat willen we specifiek gaan onderzoeken. Maar als we kijken in de literatuur zijn er wel aanwijzingen dat mogelijk die verstoringen in het celmetabolisme breder zijn, dus in meerdere cellen voor kan komen. Maar zoals jullie wel kunnen begrijpen, kun je niet in elke cel gaan kijken of het celmetabolisme is verstoord. Denk alleen al aan de zenuwcellen in ons brein. Misschien wat wel interessant is om te laten weten wat die interactie is nou tussen het immuunsysteem en het zenuwstelsel, is dat wij in eerder onderzoek hebben gevonden dat de mitochondriën in monocyten, dus dat zijn die energiefabrieken, die heel belangrijk zijn bij de celstofwisseling van deze cellen, overgezet kunnen worden naar sensorische neuronen, om daar pijn te kunnen beïnvloeden. Dus dat geeft al heel duidelijk dat er een relatie is tussen die cellen en celmetabolisme. En mogelijkheid dus ook dus verandering in het celmetabolisme in beide celtypen. Maar of dat alle cellen zijn, dat is heel moeilijk om te beantwoorden. Op korte termijn ben ik het meest hoopvol dat wij specifieke biomarkers gaan vinden. Specifieke biomarkers om subgroepen van ME/CVS-patiënten te identificeren. Maar daarnaast hopelijk ook objectieve diagnostische markers, zodat we echt objectieve diagnoses kunnen gaan stellen van ME/CVS. Dat denk ik dat op de kortste termijn het meest haalbaar is. Op de iets langere termijn hoop ik ook in ons onderzoek dat we wat meer inzicht gaan krijgen over hoe kunnen nou die verstoringen tot symptomen leiden. En als we dat weten, kunnen we dan punten vinden waar we op kunnen aangrijpen. En dan het liefst met eigenlijk medicatie die al bestaat, die we al weten vanuit andere ziektes, zodat we die kunnen gaan toepassen in deze context. En waarom? Omdat dat natuurlijk veel sneller gaat. Als er al medicatie is die gegeven kan worden aan patiënten en als blijkt uit ons onderzoek of ander onderzoek dat we die kunnen gebruiken om verstoringen te normaliseren, geeft dat natuurlijk aanleiding om dit te gaan toetsen bij patiënten. En als laatste, en dat is echt op de langere termijn, denk ik dat we door middel van de inzichten die we gaan verkrijgen ook hele nieuwe zogenaamde therapeutische targets kunnen gaan vinden. Dus doelen om misschien op in te grijpen met hele nieuw te ontwikkelen medicatie. Maar dat soort termijnen duren veel langer en is dus echt op de lange termijn.